En de jury in ring 1, bestaande uit Annemiek Elzinga, Esther Reen en Frans Smits, beoordelen dus op dit moment de jonge Martsen uit een Lucas, moeder van de familie Okkema. En in baan 2 staan Jolanda Slootjes, Johan van der Velde en Wil Thijssen als juryleden opgesteld. Bij de hengstveulenscatalogus nummer 6 voor de jury, Xavier van Aaldering Frisians. De vader is Boet, 516. De moeder Lopke H., een sterdochter van Tiede, 501. Fokker-eigenaren Nick en Nienke Aaldering in Drempt. Catalogus nummer 6, ring 1. Volgende hengstveulen voor de jury in ring 1, catalogus nummer 3. Wisse van Sparjebeurt, geboren op 17 maart. De vader is Waander, 512. Uit Iteke Jildo van de Brinkhof, een sterdochter van de hengst Elias, 494. Fokker-eigenaar Marit de Vries in Hemrik. En uiteraard allemaal eerste premieveulens van het afgelopen keuringsseizoen die hier in Harig vandaag gaan strijden om de hoogste eer. Waarbij er dus uit elke groep een 1 of 2 veulens en wellicht zelfs soms 3 worden geselecteerd voor het veulenkampioenschap later vanmiddag.
Een verzoek van de ringmeester bij baan 2, Merrie Veulens, graag naar baan 2. Merrie Veulens, graag met verzoek naar baan 2. Bij de Hengstveulens in de piste catalogus nummer 5. Wietse van Veldzicht, geboren 23 maart. De vader Herre 524. Moeder Venna van Veldzicht, een kroondochter van de hengst Harmen 424. Fokkereigenaren GGF van Dijkhuizen en MG Griffioen te Volga. Vervolgen we in ring 1 bij de Hengstveulens waar de aanvoer prima verloopt tot nog toe met catalogus nummer 4, Wouter M. De vader is Jurre 495, de moeder Alina M, een sportdochter van Tjalle, fokker-eigenaar W. Meijer te Pijns.
Pen in de aanslag kan ik u de eerste volgorde van de eerste groep hengstveulens melden. Schrijft u maar eventjes mee. 5, 7, 6, 4, 3, 2. Ik herhaal. 5, 7, 6, 4, 3, 2. Dat is op dit moment de volgorde. Nummer 43, dit is mijn e-mailadres. Ja, van Twillens. Ja, u wilt het naar mij toesturen. Ja, want ik geef het als cadeautje. Wat zeg je? Ja, super. Komt er door. Godverdomme. Hier hartstikke fout. Mag opstellen. Bedankt voor de presentatie. Nummer 3. Ze mogen wat sneller komen, of niet? Nummer 3 is een rastypisch veulen met een sprekend oog, evenredig gebouwd, goed ontwikkeld, positieve kruisligging en correct beenwerk. Het veulen heeft een vlotte stap en een correcte draf. Bedankt voor de presentatie. Nummer 4 is een evenredig gebouwd veulen met een verticale hals, een schuin schouder, hoogbenig. De stap heeft voldoende tact. De draf heeft veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 6 is een lang gelijnd, hoogbenig veulen. Heeft lange koten. De stap heeft voldoende tact. De draf heeft veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. De op kop geplaatste veulens zijn op catalogvolgorde geplaatst. Nummer 7 is een veulen met een sprekend hoofd, met een goede romprichting, een sterke bovenlijn, positieve kruisligging. De stap is actief, de draf heeft veel souplesse en ruimte. Bedankt voor de presentatie. Nummer 5 is een goed ontwikkeld veulen met een verticale hals, opwaarts gebouwd en een correcte bovenlijn. De stap heeft een goede tact en ruimte. De draf veel houding, balans en ruimte. Bedankt voor de presentatie. De op kop geplaatste veulens nummer 5 en 7 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. En die stamt af van Wiemer 461, ster. Fokkereigenaar F. Plantinga te Surhuizen. Even een vraagje aan de eigenaar van nummer 30. Als die aanwezig zijn, wil die zich even graag melden. Wij hebben nummer 30 nog niet in de vooropstelling. En ook niet een afmelding gekregen. Anders gaan we deze rubriek 2 Merrievullens zo op tal zetten. We wachten nog even op nummer 30. Mocht die er niet zijn, of meldt hij zich niet binnen 5 minuten, of nou ja, misschien wel 2 minuten, dan gaan we over tot op tal zetten van rubriek 2a, want we willen graag door.
de veulens in baan 2. De eerste groep merrieveulens willen we graag in de volgende volgorde binnen hebben. En de eerste 2 staan op catalogus volgorde. 29, 35, 34, 36, 32, 31 en 33. Dus nogmaals, de eerste 2 lopen op catalogusvolgorde. 29, 35. Dan krijgen we 34, 36, 32, 31 en 33. En zo hebben we de eerste rubriek merrieveulens inmiddels gehad. En lopen ze in kwaliteitsvolgorde in de baan. Maar zoals ik al aangaf, de eerste 2, die waarschijnlijk dan nog gaan terugkomen voor de kampioenskeuring, die lopen op catalogusvolgorde. De jury is eruit en ik geef de microfoon aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. En wat een luxe is het om hier te mogen keuren onder deze omstandigheden. En zo'n mooi koppel eerste premie merrieveulens voorgeschoteld te krijgen. En dan zet ze maar eens op tal, waarbij alles weer mee gaat tellen. Maar we zijn eruit. We gaan als eerste bespreken veulen nummer 33. Een degelijk gebouwd veulen, sterk, een goede bovenlijn, beenwerk voldoende, een vlotte stap en een draf met veel houding en afdruk. Dankjewel voor deze presentatie. Dan hebben we veulen nummer 31. Een veulen met een mooi sprekend hoofd, een goede kruisligging, hoogbenig, een mooie actieve stap en een draf waarin we veel lossigheid en ruimte zagen. Dankjewel, veulen nummer 31. Dan hebben we met veulen nummer 32 een langgelijnd hoogbenig veulen met een lange verticale hals. Beenwerk goed van kwaliteit, lang gekoot, een actieve stap en een draf waarbij we veel buigingen in het achterbeen zagen. Dankjewel, veulen nummer 32. En met veulen nummer 36, veulen met de meeste rasuitstraling binnen deze groep. Onder andere door het sprekend hoofd en een goed gevormde hals. Voldoende van bouw, fijn beenwerk, een vlotte stap en een makkelijke draf met veel ruimte. Dankjewel voor deze presentatie, veulen nummer 36. Met veulen nummer 34 hebben we een veulen aansprekend in de rasuitstraling, een positieve romprichting en een mooie kruisligging, een ruime stap met mooi gebruik van het voorbeen en een draf waarin we afdruk en ruimte zagen. Dankjewel, veulen nummer 34. En dan op catalogusvolgorde bespreken we de 2 veulens die we graag terug willen zien in het kampioenschap. De omschrijving van veulen nummer 35. Een aansprekend veulen wat rastype betreft, langgelijnd en hoogbenig met een goede romprichting. Kruisligging ook opvallend positief. Een actieve stap met tact en ruimte, mooi door het lichaam. En een ruime draf met tact en souplesse. En rest nog de omschrijving van veulen nummer 29. Aansprekend qua rastype, door het sprekend hoofd en de lange hals, een goede bovenlijn, in zijn totaliteit een langgelijnd veulen. De stap is actief en in de draf zagen we veel houding, afdruk en balans. Deze 2 veulens, 29 en 35, zien we graag later terug. Dankjewel. Dankjewel, Jolanda, weer voor de hele mooie, correcte uitleg van deze hele mooie groep merrieveulens, waarvan we er 2 vanmiddag terug gaan zien voor het kampioenschap. En natuurlijk dan ook alweer een verzoek aan de volgende rubriek merrieveulens. Wilt u graag naar de vooropstelling komen?
Catalogus nummer 14 in de ring bij de hengstveulens. Jip van Dulve, geboren 25 april. De vader is Ulbron 502, AAA sporthengst. Moeder Janneke van Dulve, model AA. Moedersvader Tjalke 397, fokker-eigenaar WPH van Tilborg in Wijk en Aalburg. Horen we graag even voor wat betreft de hengstveulens of catalogus nummer 9 aanwezig is, dan moet hij heel snel deze kant op komen. Van de heer S.B. van Goor uit Veningen. Spoed richting vooropstelling, nummer 9. Goed zo, dankjewel. De volgende Ulbron voor de jury, nummer 13, Wessel van het Kroesche Bjemke, geboren op 25 april. Zoals gezegd, de vader Ulbron 502, moeder Lieke van het Kroesche Bjemke, ster en sport van Wiert 409, fokker-eigenaar A.O. Dekker te Bakkeveen.
En als dan zo dadelijk nummer 9 hier in ring 1 nog verschijnt, dan kunnen we ook die groep afsluiten en gaan we over tot de plaatsing in diezelfde ring. En kunnen de deelnemers uit rubriek 1C zich alvast zo langzamerhand ook gereed houden om aansluitend in diezelfde ring 1 te verschijnen.
en 14 gaat nog voor 11. Dus we krijgen de kopgroep 10, 14 en dan 11. Als ik de jury juist vertaal. En zo zie je dat zo'n voorlopig klassement dan toch nog wordt aangepast en dat je eigenlijk 2 nieuwe kopveulens te zien krijgt. We geven het woord voor de toelichting aan mevrouw Annemiek Elzinga. En zij begint uiteraard met catalogus nummer 8. Annemiek, aan jou het woord. Dankjewel Henk. Wederom een kwaliteitsvolle groep hengstveulens. Nummer 8 is een royaal ontwikkeld veulen, lang gelijnd, hoogbenig, schuin schouder en heeft fijn droog beenwerk. De stap heeft voldoende tact, de draf heeft het veulen een goede zelfhouding. Bedankt voor de presentatie. Nummer 9 is een veulen met veel front, goed ontwikkeld, droog beenwerk, een actieve stap met voldoende ruimte. De draf heeft het veulen veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 12 is een rastypisch veulen met een goede halsvorm, lang gelijnd, schuin schouder. Het veulen heeft een vlotte stap en in de draf veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 13 is een rastypisch veulen met een sprekend hoofd, een goede voorhand, positieve kruisligging. De stap is actief. De draf is een gedragen draf met veel ruimte en houding. Bedankt voor de presentatie. Nummer 11 is een rassig veulen met een verticale hals, opwaarts gebouwd. De stap heeft voldoende ruimte en tact. In de draf heeft het veulen veel houding en lichaamsgebruik en een schakelend vermogen. Bedankt voor de presentatie. Gosse keer Deutschen, fokker-eigenaar G.J.J. Boersma en Bijlaat uit Stegeren zijn de eigenaren van dit merrieveulen in baan 2. Gosse keer Deutschen, nummer 43 in baan 2. Keurig op tijd binnen. Rubriek 1C. Catalogus nummer 15. Ike Douwe E. Geboren op 25 april. De vader is Marcus 491. Triple A. Moeder Zilver van Sweltje Staten. Een sport Triple A merrie van Pier 448. Fokker E.H. de Groot in Chalbert. En in eigendom bij Suzanne Frenken Kessels in Roermond.
Voor de jury, ring 1, catalogus nummer 19, Jomme B. van Jonkersloon. Geboren op 10 mei, de vader Herre 524. Moeder Brecht van de Miertwij, een kroonmerrie van de hengst Hette 481. Fokkereigenaar Hanegraaf in Jonkersloon. Dan krijgen we nummer 40, 41, 42, 38, 43 en 39.
De groep is weer compleet. Rubriek 2b. De tweede groep merrieveulens stappen mooi rond. En ik geef de microfoon aan mevrouw Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. Weer een groep duidelijke eerste premieveulens. Weer wordt alles bekeken en moeten we ze op volgorde gaan zetten. En we hebben geplaatst nummer 39. Een veulen met een heel sprekend hoofd, goed ontwikkeld, hoogbenig met een lange hals. Een mooi kruis, ook qua lengte en qua ligging. Beenwerk is voldoende droog. De stap, dat wilden ze vandaag niet echt laten zien. De draf, daarin tonen ze wel veel buiging, maar ze was wat drukker bezig vandaag met het zoeken naar de uitgang. Vandaar deze plaatsing, maar bedankt voor het presenteren. Volgende. Dan hebben we catalogus nummer 43. De veulens liggen allemaal dicht bij elkaar qua geboortedatum. Dit veulen vonden we net iets minder ontwikkeld. Maar dat deed niet af aan de lichte hoofd-halsverbinding die we zagen. Een hele positieve kruisligging, fijn en droog beenwerk, een actieve stap en een ruime draf met mooi gebruik van het voorbeen. Dank je voor de presentatie. Een veulen met een aansprekend rastype, in verband met het mooie hoofd en de lange hals, een sterke bovenlijn en een lendenen. Beenwerk is fijn en droog, de stap is actief en de draf toont veel houding. Dank je voor het presenteren. Nummer 42, een veulen wat ook veel rasuitstraling heeft, een sterk gebouwd veulen met goede kruislengte. De stap bleef wat voorzichtig, maar een draf met veel front en veel buiging in het achterbeen. Dank je voor de presentatie. Veulen nummer 41, een hoogbenig veulen met een mooie schouderligging. Beenstanden zijn positief. Een actieve stap en een draf met houding, afdruk, mooi gebruik van het voorbeen en een veulen wat netjes vertrok. Vandaar deze plaatsing. Dan hebben we veulen nummer 40, een veulen wat opvalt met een heel mooi hoofd, goed ontwikkeld, een goede halsvorm. De bovenlijn is sterk en een hele mooie kruisligging. Fijn en droog beenwerk, een veer met veel souplesse en een draf met een mooi gebruik van het voorbeen en ruim. En op catalogusvolgorde hebben wij nummer 44 nu staan. Een veulen met een goede halsvorm, een sprekend hoofd. Schouder en kruisligging vallen positief op. Beenstanden zijn positief. De stap is ruim met mooi gebruik van het voorbeen en een mooie reizende draf. Vandaar deze plaatsing. En op catalogusvolgorde nummer 37, een veulen met een mooie verticale lange hals, een sprekend hoofd, ook een hoogbenig veulen met een positieve kruisligging. De stap is vlot, met mooi vanuit ruim en mooi vanuit de schouder. En ook in de draf zagen wij een mooie zelfhouding met ruimte en afdruk. Veulen nummer 37 en 44 zien we graag terug voor de kampioenskeuring. Eigenaren proficiat. Ga ik nog snel even 18 introduceren aan u. Jouke van Schaefer, een jongen Hilbrand 525. Moeder Renske Sjoe, een jongen Lolke 371. Fokkereigenares Janneke Schaefer in Zwolle.
In baan 2 gaan we verder met de rubriek 2C, de Merrieveulens. Graag naar de vooropstelling. 2C. Vanaf nummer 45. Nummer 48 komt in baan 2 bij de Merrieveulens. Oh, je bent hier. Op bij 15 al hand. Ja? Ja? Oh, dus ik even hier een streepje. En dan hebben we nog 24. Ja. Wald van de Ridder. 20 dus afgemeld, zal niet verschijnen. Dan gaan we door met 21 bij de Hengstveulens. Wald van de Ridderdiek, geboren op 19 juni. De vader is kampioenshengst Johannes 484, sportelite AAA. Moeder Lente van de Ridderdiek, een kroonmerrie met een dubbel A achter haar naam. En die is van Alwin 469. Fokkereigenaar is mevrouw Duiven-Lettinga in Hartwerd. En dan gaan we zo dadelijk die groep ook plaatsen. En verwachten we de laatste groep van hengstveulens in dezelfde piste. En willen we in diezelfde ring daarna beginnen met de Twentermerries.
18, 19, 21, 16, 17 en 15. Ik herhaal. 18, 19, 21, 16, 17 en 15. En dan gaan we rondstoppen in die volgorde. En dan vraag ik de laatste groep, rubriek 1D, om deze ook naar de vooropstelling te brengen, zodat we hier aansluitend mee door kunnen. En dan verwachten we daarna dus de Twentermerrien in dezezelfde ring 1. De jury is eruit. Dan gaan we beginnen met de bespreking en het woord is aan woordvoerder mevrouw Annemiek Elzinga. Dankjewel Henk. Wederom een kwaliteitsvolle groep veulens. Nummer 15 is een veulen met een sprekend hoofd, evenredig gebouwd, fijn beenwerk, een vlotte stap. De draf heeft veel souplesse, houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Dan bespreek ik even veulen nummer 17. En 17 is een rassig veulen, wat goed ontwikkeld is met een goede romprichting. Het veulen is evenredig gebouwd. Het veulen is ook hoogbenig, met hard en droog beenwerk. De draf was lichtvoetig, met voldoende souplesse. Bedankt voor de presentatie. Rubriek 1D. En daarna dus de Twentermerrien houdt deze ook op tijd gereed.
Een mooie, vlotte voortgang hier in ring 1 bij de hengstveulens. Volgende veulen in aantocht. Catalogus nummer 24 stel ik u voor. Is Wilman van de Burenmurg Grien. De vader is Herre 524. De moeder Vetje van het Skar. Moedersvader Hette. Herstelmoedersvader Alwin. Fokkereigenaar Anna Spoelstra van de Buren in Ameland. 24 Herre maal Alwin. En 23 kunt u alvast doorstrepen, die zal niet verschijnen. Voor de jury in ring 1, 25, Yuki van de Stoeken. Geboren op 12 juni. De vader is Auwert 514. De moeder Noortje van Adelbergen, sterdochter van Lodewijk 431. Fokkereigenaar Berend Meester in Warten. Auwert maal Lodewijk. ...28 voor de jury
Willem van het Tolhekke, geboren 24 juni. Vader Johannes 484. Moeder Senna, sterdochter van Andries 415. Fokkereigenaar Astrid ten Bos in Nijensleek. Opgesteld bij de Hengstveulens, catalogus nummer 22, Isbrand van S, geboren op 31 mei. Vader is Tiemen 503, moeder Elske van de Klei, een sterdochter van Deutschen 24, fokkereigenaar C.H. van S. te Sliedrecht. Ja, onze rubriek 2C, de Merriveulens. Helaas nummer 52, een mooi type, had vandaag in draf niet haar dag, niet helemaal kant. Dus die hebben wij niet terug laten komen voor de plaatsing. De derde groep Merriveulens stapt inmiddels rond. En dat houdt ook in dus de rubriek 2D Merriveulens voor baan 2. U mag zich al gaan gereed maken. We lopen iets achter op het schema, maar we willen toch graag ons proberen aan het tijdschema te houden. Omdat we vanmiddag ook weer na de keuring een strak programma hebben wat betreft de dressuur. Nummer 49 mag een plekje omhoog. Nummer 49... Dus 47 even inhouden. En dan mag nummer 49 aansluiten bij nummer 45. En zo ziet u, vaak klopt de volgorde al redelijk. Maar komen ze dan weer terug in de groep, dan kan er nog wel eens een kleine verschuiving plaatsvinden. Maar we hebben ze nu klaar en ik geef het woord aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. Zoals gezegd, onze rubriek 2C, de Merriveulens. We hebben voor ons nu veulen nummer 50. Een veulen wat heel goed scoort op het rastype, met name door het mooie sprekende hoofd.
verticale hals, de bovenlijn is voldoende en een mooie schouderligging. Beenstanden zijn correct, de stap was actief, de draf bleef wat in een hoog ritme. Dankjewel voor de presentatie. Met catalogus nummer 46 hebben we een goed ontwikkeld veulen voor ons staan met een sprekend hoofd en een mooie halsvorm. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. De stap is taktmatig en actief. En een draf toonde veel front. Vandaar de plaatsing van veulen nummer 46. Dank u wel. Nummer 48, een veulen met een verticale hals, een goede bovenlijn en een mooie kruislengte. Beenwerk is goed van kwaliteit. De stap is heel makkelijk en vlot en een draf met veel houding en afdruk. Dank je wel voor de presentatie. Veulen nummer 47 scoort heel goed in rastype, met name door het mooie front, de lange verticale hals en neklengte. Het is een hoogbenig veulen. Beenwerk is goed van kwaliteit, lang gecoat ook. De stap is actief en in de draf toonde het veulen veel front. Op catalogusvolgorde hebben we dan nummer 49. Die stapte net letterlijk nummer 47 even voorbij. Nummer 49 is een veulen met een sprekend hoofd, een goede halsvorm, voldoende in bovenlijn en een mooie kruisligging. Droog en correct beenwerk. De stap, zoals gezegd, werd beter hier in de groep. De draf toonde heel veel buiging en veel afdruk. We gaan dit veulen terugzien in de kampioenskeuring. En zoals gezegd op catalogusvolgorde nummer 45. Dus ook uitgenodigd voor de kampioensring. Een veulen met een lange hals, een sprekend hoofd, in totaliteit een sterk gebouwd veulen. Ook lang gecoat. De stap is actief, voldoende ruim en een ruime, taktmatige draf. Vandaar dat we ook dit veulen terug gaan zien in de kampioensring. Eigenaren proficiat. Een verzoek aan de eigenaren van de rubriek 2D Merrieveulens. U mag naar de vooropstelling komen. De nummers 53 tot en met 59. Graag naar de vooropstelling. Voor baan 2, Merrieveulens, laatste rubriek.
We beginnen met nummer 25, een rassig veulen met een sprekend hoofd, hoogbenig, fijn en hard beenwerk. De stap is takmatig, de draf is actief, voldoende takt en goed voorbeengebruik. Bedankt voor de presentatie. Nummer 28 is een goed ontwikkeld veulen, evenredig gebouwd, goede schouderligging. De stap is voldoende ruim en takmatig. De draf heeft het veulen veel houding, balans en ruimte. Bedankt voor de presentatie. Nummer 24 is een royaal ontwikkeld veulen met een sprekend hoofd, lang gelijnd en hoogbenig. De stap is ruim. In de draf heeft het veulen veel houding en balans. Bedankt voor de presentatie. Nummer 22 is een veulen met een aansprekend front, positieve kruisligging, correct beenwerk, een actieve ruime stap. In de draf heeft het veulen veel houding. Bedankt voor de presentatie. Nummer 27 is een luxe veulen met een aansprekend front, een positieve kruisligging, droog en fijn beenwerk. De stap is ruim en actief. Draf is voldoende ruim en goed voorbeengebruik. Bedankt voor de presentatie. Nummer 26 is een aansprekend veulen met een sprekend hoofd, goede romprichting, correcte bovenlijn, een actieve ruime stap en een krachtige draf. Bedankt voor de presentatie. De op kop geplaatste veulens nummer 26 en nummer 27 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren gefeliciteerd. Dankjewel, Annemiek Elzinga. De laatste groep dus, zoals gezegd. En de 6 en 27 zullen we dus vanmiddag terugzien. Jente 26, een jonge Teun. Uit de Norbertmoeder van Anke Hakbord uit 1. En 27, Bart van der Ridderdiek, de Alwin Maltjebbe van de familie Duiven in Hartmut.
Twentermerrien 71 tot en met 77. Graag met spoed naar de vooropstelling. Want we gaan met u als complete groep eerst compleet rondstappen. We moeten... Rijn, we gaan beginnen. De eerste kan binnenkomen. Stal de Nieuwe Heuvel, die staat er klaar voor. De eerste Twenter mag de piste betreden. Er was behoorlijk wat onduidelijkheid met betrekking tot die maatregel. Dat zorgt ervoor dat de aanvoer niet op tijd hier bij de ingang van de piste staat. Daarom gaan we gewoon beginnen, net zoals, ja, ik zou bijna willen zeggen als vanouds. Gewoon individueel komen die Twenters binnen. En straks, als de voorlopige plaatsing aan de orde is, dan gaan ze als groep nog een keer rondstappen. Dat geldt dus straks ook voor de enters. Dus het groepsgewijze rondstappen vooraf aan de presentatie vervalt hiermee. Ik hoop dat het duidelijk is voor alle betrokkenen.
Twentermerries graag naar de vooropstelling. Rijn Hettinga wacht op u. Volgende tweejarige merrie 72, Silke A.L. De vader is Ieme 507, sport en dubbel A. De moeder is Rinske L. De ster preferente prestatiemerrie, moeders vader Beert. En het is elke keer wederom een verrassing om die jonge paarden, 2 jaar oud in dit geval, om die te zien. En om ze te voorspellen, in gedachten bij de meesten, om eens te kijken hoe ze zich gaan ontwikkelen richting 3 jaar, volgend jaar. Wanneer ze voor de stamboekopname zullen verschijnen. Een verzoek aan de eigenaren van de entermerries. Komt u alvast zo naar de vooropstelling, maak u gereed. Entermerries kunnen zich inmiddels gereed maken voor baan 2. We zijn daar de laatste veulens aan het keuren. Voor de jury de volgende Twentermerrie, catalogus nummer 71, Sinne van Gallingastaten. Van de hengst Ulbron 502, sport AAA. Moeder Hanna van Gallingastaten, model sport A. Fokkereigenaar Geert Oosterhaven in Tjum. En dan nog in afwachting van 75, 76 en 77. Graag met spoed naar de vooropstelling. U mag zich gereed houden. We gaan na deze groep, laatste groep merrieveulens, gaan we beginnen met de jaarlingen in baan 2. Nummer 54 mag 1 omhoog. Nummer 54 mag 1 omhoog. Voor de jury, catalogus nummer 77 bij de Twentermerrien, Silke van de Gonda. En dan geef ik de microfoon aan Jolanda Slootjes. De vader is Tiemen 503 uit een Arnold, moeder Fokker G.J. Karnebeek in Goor in eigendom bij Janneke Schever in Zwolle. Ja, en onze laatste rubriek merrieveulens alweer. De tijd vliegt als je het zo naar je zin hebt. Nummer 53 hebben we voor ons staan. Een veulen met een sprekend hoofd. Een voldoende bovenlijn. Voldoende kwaliteit in het beenwerk.
De stap is ruim met voldoende schoudervrijheid. En in de draf zagen we veel buigingen in het achterbeen. Dankjewel voor de presentatie van deze 53. Dan hebben we veulen nummer 58 voor ons staan. Een langgelijnd luxe veulen met een verticale hals. Fijn en droog beenwerk, ook lang gekoot. Een taktmatige stap en een draf waarin het veulen een mooi front toonde, maar zou erin nog wat krachtiger mogen worden. Dankjewel voor de presentatie. Dan hebben we met veulen nummer 56 een veulen met een mooi aansprekend hoofd voor ons staan. Voldoende in de bovenlijn, een hoogbenig veulen. Kruisligging en lengte zijn positief. Voldoende van kwaliteit wat beenwerk betreft. De stap is actief. En een draf met een mooi front, vandaar de plaatsing van dit nummer 56. Dankjewel. 55 een veulen met een voldoende rasuitstraling. Ook een hoogbenig veulen, sterk gebouwd met een goede bovenlijn. Voldoende van beenwerk. De stap hebben we nog even extra nagekeken, maar mag daarin echt wat meer ruimte tonen. In de draf toont het veulen wel ruimte en een mooie houding. Veulen nummer 54 is een plaatsje omhoog gestapt, letterlijk. Een veulen wat heel goed scoort op het rastype met een mooi hoofd en een mooi gevormde hals. Kruisligging is positief. Voldoende van kwaliteit en standen qua beenwerk. Een actieve, ruime stap en een mooie, ruime, taktmatige draf. We zien dit veulen graag terug in de kampioensring. Catalogus nummer 59 is het volgende. Een goed ontwikkeld veulen, hoogbenig met een goede kruisligging, evenredig gebouwd. De stap is actief en taktmatig, zou erin nog net wat meer ruimer mogen, maar een hele lichtvoetige draf met een mooi gebruik van het voorbeen. Dus veulen nummer 59 is ook uitgenodigd voor de kampioenskering. Nummer 57 hebben we geplaatst. Een veulen met een mooi hoofd, goed ontwikkeld, hoogbenig, fijn en droog beenwerk. De stap is voldoende ruim en in de draf zagen we een mooi reizend vermogen met het goed gebruik van het achterbeen en veel front. Ook dit veulen zien we graag terug in de kampioensring. Eigenaren proficiat. Dankjewel Jolanda voor de uitleg van de laatste groep merrieveulens. De eerste twee krijgen we straks terug voor het kampioenschap. En dan het verzoek aan de eigenaren van de enters. Wilt u naar baan 2 komen? Dan kunnen we weer doorgaan. We liggen iets achter op het schema. En dat kan niet te veel worden, omdat we ook een middagprogramma met dressuur erachteraan hebben. De draf heeft veel souplesse en een goed schakelend vermogen. Bedankt voor de presentatie. Nummer 74 is een Twente met veel ras, edel hoofd en verticale hals. Correcte bovenlijn, droog beenwerk, een actieve ruime stap en in de draf een goed achterbeengebruik. Bedankt voor de presentatie. Nummer 73 is een modern langgelijnd Twenter met een positieve kruisligging. De stap is ruim met een goed lichaamsgebruik, een krachtige draf met een goede zelfhouding. Bedankt voor de presentatie. We hadden in deze rubriek hele goede kopnummers. En dan is het voor de jury soms lastig kiezen wie er mee mogen naar het kampioenschap.
En wij hebben gekozen voor nummer 73, 74 en nummer 76. Eigenaren, gefeliciteerd. Dankjewel Annemiek Elzinga voor je keurige bespreking van deze eerste groep. Twenters, de toekomst van onze fokkerij, de toekomstige fokmerries. En zoals gezegd, door Annemiek ook, 3 paarden dus gerechtigd vanmiddag deel te nemen aan het kampioenschap. Gefeliciteerd. '73, de Arend maal Alwin van Stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. 74, Silke van de Polderhoeve, Tiemen maal Marcus van Hendrik Eppinga. En tenslotte 76, Sanny uit Nooitgedacht, de Ulbron maal Tjalle. Van de combinatie Emmens en mevrouw Berkepies te Nooitgedacht. Inmiddels hebben we de presentatie van Tini van het Redfield gehad in baan 2. Nummer 60. En dan mag het tweede enter graag in de baan komen. Jaarlingen.
...79 voor de jury. Sinne van de Bopperslag. De vader is Auwert, 5-14. Volgende Twenter in de piste, catalogus nummer 81, Rienske M. De vader is Mathies 504, Sport Elite Triple A. Moeder Cartier van Munting, sterdochter van Deutschen 24. Fokker, eigenaar W. Den Otter te Bruggem. Voor de jury, de Twenter, catalogus nummer 84, Sarah van der Meersenhoeve. De vader is Ieme 507, dubbel A Sport. Moeder Jildauke van der Homar, Kroon Sport, dubbel A. Moedersvader Uldrik 457, fokkereigenaar familie Populiers in Galder.
Jullie mogen halt houden en de volgorde blijft zo. En dan geef ik de microfoon aan Jolanda Slootjes. Ja, van de merrieveulens naar de entermerries. Mooi erin gegroeid. We hebben voor ons staan catalogus nummer 62. Een enter wat goed scoort op rastype. Een sterke bovenlijn heeft. De standen van de benen zouden iets correcter mogen. De draf was lichtvoetig met mooi afdruk. Vandaag helaas te veel taktverlies in de stap, vandaar deze plaatsing. Maar dank u voor het presenteren. Dan hebben we catalogus nummer 65. Scoort goed op rastype. Het hoofd had misschien wat edeler gemogen, maar wordt gecompenseerd met een mooie lichte verticale hals. Een goede bovenlijn. Het beenwerk is droog. De stap is actief en voldoende ruim. Ook een ruime en soepele draf. Dank u voor het presenteren van catalogus nummer 65. Dan hebben we met catalogus nummer 61 een enter met een lange hals. Een hoogbenig enter. Voorbeenstand zou iets correcter mogen. De stap is ruim met mooi gebruik van het voorbeen en souplesse. Ook in draf zagen we diezelfde ruimte en souplesse terug, vandaar deze plaatsing. En op catalogus volgorde hebben wij nummer 64 en 60. En die zien wij terug voor het kampioenschap. Twenter 82 voor de jury. Quincy R.W. De vader is IME 507, dubbela sport. Moeder Danielle uit de Kieln, ster en sport. Moedersvader Heidse Fokker R.A. Walters in Zevenhuizen en in eigendom bij H.J. Oosterhof in Suldrup in Denemarken. Nummer 79 is een jeugdig Twenter, goed in het rechthoeksmodel, royale hoeven, de stap heeft voldoende takt en heeft een krachtige, actieve draf. Bedankt voor de presentatie. '78 is een Twenter met veel ras, een verticale hals, lang gelijnd, een ruime actieve stap. De draf is met voldoende zelfhouding en kracht. Bedankt voor de presentatie. Nummer 81 is een grootramig Twenter met voldoende ras, royale hoeven. De stap is actief en ruim. De draf is ruim, krachtig en met veel schoudervrijheid. Bedankt voor de presentatie. Nummer 80 is een modern Twenter met een sprekend hoofd, goede halsvorm, lang gelijnd, fijn beenwerk. De stap heeft voldoende takt. De draf is ruim, heeft veel souplesse en schoudervrijheid. Bedankt voor de presentatie.
In deze groep mogen nummer 80 en 81 terugkomen in de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Dankjewel Annemiek voor je toelichting. 2 paarden dus uitgenodigd, die zien we straks terug. 80 Pien van HMV, de Auwertmaal Alwin van Vriesenstal van HMV in Olst. En 81 Rienske en Mathies Keer Deutschen van Weden Otter in Brughem. '85, de enig aangegeven ruin kan deze kant op komen. Van mevrouw Rikste Ludema. Nogmaals een verzoek aan de eigenaar van de ruin, nummer 85, Leonardo. U mag naar baan 1 komen. Teun keer Norbert. In baan 2 bij de Entermerries, fokker-eigenaar Anke Hakkebord uit 1. Nummer 70, Teun keer Norbert. En in baan 1 zien we inmiddels ook staan Leonardo. Een sterruin uit de combinatie Jurre keer Tjalbert. Leona Slot uit Dorp is de fokker en de eigenaar is Rikste Ludema. Nummer 85. Dat is tevens ook de laatste die in baan 1 gekeurd zal gaan worden. Dan gaan we straks over naar de kampioenschappen.
Dankjewel, Hermijn. Ik ben trots op je.
jury is eruit. Ik geef het woord aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. Een mooi koppel jeugdige enters. En we beginnen met de omschrijving van catalogus nummer 66. Een enter wat een iets luxere uitstraling zou mogen hebben, maar wel sterk van bouw met een goede bovenlijn. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit. Standen zouden iets correcter mogen. De draf toonde het enter een mooi front met een goed achterbeengebruik en een reizend vermogen. In de stap, we hebben er net nog even naar gekeken, zagen we toch graag wat meer rust, wat meer ruimte. Vandaar de plaatsing voor deze nummer 66, maar dank voor de presentatie. Dan hebben we catalogus nummer 70. Een jeugdig enter met een sprekend hoofd, een goede bovenlijn. En ook de kruisligging en lengte is heel aansprekend. Graag zouden we wat grotere hoeven willen zien. We zagen een actieve stap met veer en ruimte. En een draf met voldoende ruimte waarin het voorbeen iets meer uitgelegd mocht worden. Maar een mooi jeugdig enter, vandaar deze plaatsing. Dank u voor het presenteren. En dan hebben we nog over nummer 67, 69 en 68. En deze drie willen wij alle drie uitnodigen voor het enterkampioenschap. Want 68, heel belangrijk, toonde een hele mooie stap. Eigenaren, dank voor de presentatie en proficiat. Dankjewel Jolanda voor de uitleg. 3 paden terug voor het kampioenschap. 67, 69 en 68. En dan zijn we deze baan ook klaar en gaan we zo om 1:15 starten met het kampioenschap Hengstveulens in baan 1.